De Grote Kerk in Veeren moest de Zeeuwse cultuurhotspot worden. Maar er komen veel te weinig bezoekers. Er is een aantal ambities niet gerealiseerd, omdat ze bij nader inzien toch vooral randstedelijk gedacht werden voor gemeenten als Amsterdam. Nou, die is nu eenmaal anders dan Veeren. En verder in deze Zeeland nu. Jaren cel voor intimideren van havenmedewerker en recreanten in de knel door parken. Goedenavond. Een unieke cultuurtempel die wel 70.000 bezoekers uit heel Nederland zou gaan trekken. Met die vooruitzichten stak de gemeenteraad van Veeren een paar jaar geleden tonnen in de Grote Kerk van Veeren. Maar van die grote ambities en verwachtingen is nog weinig terechtgekomen. De Veerse gemeenteraad kreeg in 2017 dit document onder ogen. En samen met een wervend filmpje kreeg de raad een voorstel om honderdduizenden euro's in de Grote Kerk te steken. We wilden het echt eens anders gaan doen. En toen zijn we dus gaan nadenken over hoe kunnen we die Grote Kerk een beetje positioneren in een landelijk perspectief. En ja, dan moet je wel met bijzondere dingen komen. Dat was eigenlijk de achtergrond. Ja. De ambities in Veeren verlicht, danst en speelt logen er niet om. Binnen een aantal jaar zou de Grote Kerk 50.000 tot 70.000 bezoekers trekken. En met de kaartverkoop zou de stichting op eigen benen kunnen gaan staan. Dat vooruitzicht werd in 2017 niet door iedereen voor zoete koek geslikt. Dat is vrijwel onmogelijk. Dus ook hier zal de stichting die dit gaat exploiteren niet zijn eigen broek op kunnen houden. De VVD blijft toch twijfels houden over de financiële haalbaarheid van de plannen. De risico's die er zijn, de begrotingen die misschien niet kloppen, de haalbaarheid ervan. Daar heb ik ook nog nooit de oplossing van gehoord. Een aantal van die ambities is overeind gebleven, omdat die levensvatbaar bleken en die ook passen binnen de context van deze kerk. Er is een aantal ambities niet gerealiseerd, omdat ze bij nader inzien toch vooral randstedelijk gedacht werden voor gemeenten als Amsterdam. Nou, die is nu eenmaal anders dan Veeren. De cultuurtempel kreeg een financiële injectie vanuit de gemeente, provincie en de Bank Giro Loterij. Kende een valse start door de coronaproblematiek, maar kon in 2022 en vorig jaar proberen om de ambities waar te maken. Directeur Josje Stoel van de Stichting Grote Kerk Veeren erkent dat de oude cijfers wellicht te ambitieus waren. Naar de realiteit dan is dat niet waar te maken. Financieel niet en natuurlijk met de bezoekers ook niet. Het was ook een plan gericht heel erg internationaal. Er komen veel internationale bezoekers hier naar de kerk, maar veel voor de vaste tentoonstellingen. Ze richt zich liever op nu en is verre van ontevreden met het aantal bezoekers in 2023. Ja, vorig jaar hebben we 24.800 bezoekers gehad. Dus daar zijn we enorm blij mee. Want als je dan vergelijkt de oorspronkelijke plannen met 50.000 bezoekers, dan zitten we eigenlijk op de helft. Het budget voor evenementen voor 2024 staat in behoorlijk contrast met de verwachting in 2017. Nog meer dure artiesten of kunstenaars vallen daardoor niet binnen het bereik. Voor Josje Stoel gaat het daar ook niet om. Voor haar is het betrekken van de omgeving bij de culturele invulling van de kerk een prioriteit. Ik zou echt meer willen programmeren, meer tentoonstellingen willen maken. Maar dan altijd in verbinding lokaal. Dus echt met lokale projecten. Dat wil ik ook echt dat daar ook middelen heen gaan. Dus te verbinden en elkaar te ontmoeten en te zien. En voor iedereen er te zijn. Dus dat het echt een podium is wat niet alleen gaat over hoge cultuur. Dat vind ik heel belangrijk. Bij een ongeluk net buiten Filipijnen is een Belgische automobilist om het leven gekomen. Het ongeluk gebeurde op de Zandstraat. Volgens de politie gaat het om een eenzijdig ongeval. 2 mannen die een havenmedewerker intimideerden zijn door de rechtbank in Breda veroordeeld tot 4 jaar cel. Ze hadden de havenmedewerker uit Rijmerswaal fors onder druk gezet om voor hen drugs uit havencontainers te halen. Zo stonden ze iedere dag voor zijn deur en spraken hem dan aan. Ondanks die intimidatie stapte de medewerker toch naar de politie. Het aantal besmettingen met blauwtong stijgt snel in Zeeland. Waren er maandag nog 24 meldingen van de ernstige ziekte, die vooral schapen treft. Nu, een paar dagen later, is dat al opgelopen naar 48. Een verdubbeling dus. En de meeste nieuwe meldingen komen uit Zeeuws-Vlaanderen, onder andere uit Axel, Koewacht en Sint-Jansteen. Voor het eerst is hij op Zeeuwse wateren, de Wim Wolf, het nieuwe onderzoeksschip van het Koninklijk Instituut voor Onderzoek der Zee.
Onderzoekers nemen monsters van de bodem van het Grevelingenmeer om te kijken welke micro-organismen hier leven. Hier zitten filters in waarmee we deeltjes uit het bodemwater gehaald hebben. En we gaan die filters zo meteen opslaan en meenemen naar Nijmegen en dan gaan we ze verder onderzoeken. Want het gaat niet goed met het Grevelingenmeer. Ja, het Grevelingenmeer heeft steeds meer last van zuurstofloosheid en dat geldt voor heel veel kustgebieden wereldwijd. En we willen begrijpen wat er dan gebeurt in zo'n systeem als het zuurstofloos wordt en ook wat je eraan kan doen om het weer zuurstofrijk te maken. Het gebrek aan zuurstof in het meer komt doordat er te weinig toevoer van vers water binnenkomt. De onwetende bezoeker kan dit niet direct zien, maar dit probleem heeft wel degelijk consequenties. We hebben zuurstof nodig, het zeeleven heeft ook zuurstof nodig. Dus als er geen zuurstof zit, dan hebben vissen daar last van, andere organismen. Maar je krijgt ook vreemde soorten algen en die zijn ook niet fijn om in te zwemmen. Het is gewoon niet goed voor het zeesysteem en het kan zelfs gaan stinken, dus je hebt er echt wel last van. Nu er een nieuwe boot beschikbaar is voor het onderzoek, is het verbeteren van het Grevelingenwater in ieder geval een stapje dichterbij. De Zeeuwse bevolking groeit in een langzamer tempo dan het Nederlands gemiddelde. Volgens het CBS bereikt Nederland vandaag de mijlpaal van 18 miljoen inwoners. De afgelopen jaren groeide de Nederlandse bevolking gemiddeld met 5,7%, terwijl de Zeeuwse bevolking in diezelfde periode apart maar met 2,7% groeide. De gemeente Noord-Beveland groeit het snelst, Hulst en Sluis hebben juist inwoners verloren. Aanvoerder Daniel Wissel van voetbalclub Goes ontbreekt zaterdag bij de start van de 3e divisie in de derby tegen Hoek. De topscorer van het vorig seizoen leeft nog steeds in onmin met trainer Dennis de Nooijer en miste daardoor al verschillende trainingen en oefenwedstrijden. De club geeft Daniel Wissel nog een week bedenktijd, anders is het einde contract. En 3e divisionisten Goes, Hoek en Kloetingen zijn de hoogst spelende voetbalclubs in Zeeland. Het Veersemeer moet vrij toegankelijk blijven voor alle recreanten. Dat vindt de bewonersgroep Arnhemuiden. De angst bestaat dat de oevers van het meer steeds meer in bezit zullen worden genomen door vakantieparken. Zomer in Zeeland aan het Veersemeer. Iedereen kan er zijn stoeltje neerzetten en genieten. Maar hoe lang nog? Hier aan de oevers van het Veersemeer, vlakbij het Fletcher Hotel, wordt nu nog volop gerecreëerd. Maar hoe gaat dat als straks Waterpark Veersemeer gaat uitbreiden? Blijft dit gebied dan nog voor niet-gasten toegankelijk? Het zou heel jammer zijn dat dit soort plekjes zouden vervallen. Want waar kan je nog echt heel rustig, dicht bij de auto, heerlijk recreëren hier? Als ik zie wat er in het verleden allemaal plaats heeft gevonden hier in Arnhemuiden en wat ze in de toekomst nog willen doen, echt, ik hou mijn hart vast. Op dit stuk landbouwgrond zijn de nieuwe vakantiehuizen gepland. Maar de strook en de weg langs het meer vallen volgens de gemeente net buiten het bestemmingsplan en blijven dus vrij toegankelijk. Het is natuurlijk prachtig dat er een heel mooi vakantiepark komt. Maar de gewone Zeeuw die hier woont, die heeft ook recht om te kunnen recreëren. Dus we moeten met z'n allen voor waken dat dit echt openbaar blijft. Want het kan inderdaad flink misgaan met de openbare toegankelijkheid, ondanks alle goede bedoelingen. Dat blijkt op een ander villapark aan het Veersemeer. Even verderop ligt Harbour Village, het Zilveren Schor. En het is eigenlijk niet de bedoeling dat je hier als buitenstaander naar binnen gaat. Is ooit wel beloofd dat mensen hier gewoon naartoe konden gaan? Mensen die hier geen gast waren? De bedoeling was gewoon dat alle oevers aan het Veersemeer openbaar zouden blijven. Waar is dat misgegaan dan? Ik denk dat het op een gegeven moment mis is gegaan met de bestemmingsplannen en met de onderlinge afspraken. Want op een gegeven moment stond hier een bordje met verboden voor onbevoegden. Sportduikers proberen al 5 jaar een goede toegang te krijgen tot het water. Net zoals vroeger. Maar ondanks veel gesprekken en toezeggingen zijn er nog steeds geen faciliteiten voor duikers. En er is nog iets vreemds aan de hand met het Zilveren Schor. Het is er zo rustig. Nu is het hoofdseizoen en we zijn pas wezen fietsen. Zowel Zilveren Schor als bij Wolvaartendijk. En die eerste week, dus er was bijna geen mens te zien. Dus wij vragen ons af waarom. Wat is dit nou eigenlijk? Is dit een vakantiepark? Hoe moet ik dit zien? Nou, volgens mij is dit geen vakantiepark. Het is gewoon een beleggingsobject. Staat in een horecagebouw, dat wordt al 3 jaar niet meer gebruikt. Dit is puur voor beleggers en niks met vakantieparken te maken. Dus mensen kopen zo'n huis en 5 jaar later is het heel veel meer waard? Mensen kopen het huis, het is een belegging, hopen een goed rendement ervan te krijgen. En daarnaast misschien wel doorverkopen. Hoe heb je dat weggelegd? Voor de rijke mensen. Vanaf 6 ton en meer. Wie kan dat dan betalen? En dat is precies hetzelfde hier zo, dat is alleen maar voor de rijke mensen.
De wethouder toerisme van de gemeente Middelburg heeft al laten weten dat nog meer uitbreiding van vakantieparken aan het Veersemeer ongewenst is. Zeker als ze zo gesloten worden als het Zilveren Schor. Het is niet wat je wil in een provincie als Zeeland op deze plek. Dit moet je absoluut niet willen. Daar moet je voor waken dat dat niet meer kan gebeuren. Het is de derde donderdag in augustus, voor ringrijders de belangrijkste dag van het jaar. Want wie wint die felbegeerde titel van beste ringrijder van Zeeland? Het Molenwater in Middelburg is ook vandaag weer het strijdtoneel. Ruim 150 ringrijders doen er mee dit jaar. Allemaal strijden ze om het Zeeuws kampioenschap. Het zijn wel de prijzen die denk ik iedere ringrijder wel graag wil winnen. Prijzen ja, want naast het Zeeuws kampioenschap is het winnen van dit beeldje misschien nog wel belangrijker. Het is het beeldje van Beatrix. In 1981 gaf de prinses het cadeau aan de Zeeuwse ringrijdersvereniging. Zelf gemaakt door Beatrix, ook echt een paardenliefhebberster. Dus ja, dat heeft binding. Wie weet hoe het voelt om dat beeldje te winnen is Kreinke Polsen. Het is eigenlijk een droom die als uitkomt. Iets wat je graag doet en als je dan een kroon op kan zetten, dat is fantastisch natuurlijk. Het beeldje kan ook definitief naar iemand gaan. Daarvoor moet je 3 keer achter elkaar winnen of 5 keer in totaal. Dat is de droom van elke ringrijder, hè? Ja. Ik zit op 3, dus wie weet. Wel een hand ervoor, maar ja, er zijn zoveel kapers op de kust dat het niet eenvoudig is. Hè? Die kapers zijn de vele goede jonge ringrijders. Zij willen sowieso ooit eens een titel pakken. Voor mij zou het niet zoveel uitmaken. Ik vind het allebei hartstikke mooi. Als je maar een van die twee wint. Ja, dat zou leuk wezen. Ja. Wie er wint kunt u vanavond lezen op omroepzeeland.nl. Het begon een beetje nevelig en mistig, maar uiteindelijk zagen we vanmiddag de zon zoals toch wel goed tevoorschijn komen. En het werd toch gemiddeld zo'n 23 graden in Zeeland. Vannacht gaat het vanuit het westen regenen, ook morgen is wisselvallig. Maar het weekend wordt beter. Straks nog het uitgebreide weerbericht met onze eigen weerman. En meer nieuws uit Zeeland op onze site, de app en onze socials. Daar bijvoorbeeld het verhaal over 2 nieuwe festivals in Zeeland met behulp van subsidie van de provincie. Zo krijgt het groeiende Vestrok in Hulst een spin-off volgend jaar maart. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele mooie avond en graag tot morgen.